Het zijn Indiaanse troostpoppen. Van vroeger uit, de Indianen die als er een poppen geboren waren, knipten ze een stukje uit hun tafelkleed of lekken of uit de jurk van de mem. En met heel hun hart creëerden ze een pop. Om zo de verbinding van bandje naar mem mooier te maken. Ze konden de mem rustig bij het bandje bij, want die vernam de leefde van de mem. En op die manier ga ik dus ook de pop maken. Met heel mijn hart creëer ik een pop en lees ik daar leefde in vast. En zij juist ook draagt een pop oor, met heel die hart en er zit er leefde in, bezielst hem als het ware. En dat is fijn, verzachtend, troostend, beschermend. Elke pop had zijn eigen kleur en dat had ik wat uit de stralen. En daar ben ik altijd heel blij van. Deze roze popjes staan van mij voor een nieuw stukje, een geboortepop. En dat hoeft net alleen dat er een bandje geboren wordt, maar ik nieuwe dingen worden geboren terug te denken van ik wil nieuw werk of iets oors, nieuw huis. Naar je start van een liefde en daar staat deze pop voor. Voor mij is dat ook om mensen wekker te scotchen qua kleur. Want door elk mens reageert op kleur, maar ook op gevoel, op emotie. Dus het is eigenlijk, de pop spiegelt de persoon zelf. En dan, het is altijd passend. Dat is het leuke ervan en het bijzondere. En daar sta ik zelf dan ook nog wel heerlijk van te genieten. Ik denk van yes, die is weer blij en die gaat noffelijk naar huis. Mijn goed gevoel. Ja, mijn passie is de natuur, is binnen edelsteen, is kleur, is symbolieken. En van daaruit werk ik. Vanuit mijn buik, vanuit mijn hart, vanuit mijn holle, vanuit mijn hele lief. Hoe reageren mensen hierop? Had ik nog nooit bij stilstaan eigenlijk. Ik vind het fijn om oors te wezen en ik vind het ook heerlijk om als een schipje mee te huppelen in een massa. Maar ik viel me het fijnste dat ik er een beetje buiten sta en dat ik daar huppel en genieten kan. Tuurlijk denk ik er wel om, want als ik ben en dat die net het mikpunt worden van hilariteit dus daar waak ik voor. Maar ieder had zijn vak en dit is mijn. Ik heb inmiddels al meer dan 30 jaar een dakdekkersbedrijf en een jaar of 10 geleden hadden we personeelstekort en zijn we begonnen met Hongaarse werknemers. Nou, die namen een hele mooie traditie mee, het drinken van palinka. En dat is een lokaal gestookte drank die gemaakt wordt van fruit. Dat hebben ze mij laten proeven en toen was de interesse eigenlijk een beetje gewekt. Op een gegeven moment ben ik op vakantie in Zuid-Europa bij een van die werknemers langs geweest. En heb ik gezien hoe ze het hebben gemaakt en hoe ze het fruit vergisten. Ja, toen was ik eigenlijk verkocht. Vanaf dat moment ben ik begonnen me distilleren eigen te maken. Nou, als het goed is, dan zien jullie de cranberries er wel in drijven. In Nederland wordt helemaal geen rum geproduceerd. En dat was dus eigenlijk het gat in de markt. Van probeer een hele specifieke goede rum te maken wat toch een streekproduct is. Smaak moet een uitdaging zijn.
als je een borreltje drinkt, dan wil je ook graag dat het wat toevoegt, dat het wat met je beleving doet. En dat is zoals wij de drank maken. Waddenrum is een rum die geproduceerd is uit ruwe rietsuiker. Die ruwe rietsuiker wordt vergist, daarna 2 maal op een authentieke manier gedistilleerd, potstil gedistilleerd, net als een goede Schotse whisky. En vervolgens wordt die gelagerd met toevoeging van cranberries of duindoornbessen. Het is een kwestie van vallen en opstaan. Het is uitproberen. Zo moest mijn eerste vat rum volledig overnieuw gedistilleerd worden, omdat het niet goed was gegaan bij het terugmengen om te bottelen. Ja, dan lig je meteen een half jaar achterop in je planning. Dat is wel even doorbijten dan om toch een goede drank op de markt te brengen. De waddenrum met meloen, het zijn smaken die elkaar versterken. Ze halen allebei het beste in elkaar naar boven. Het is een hele mooie combinatie. Proost!